belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Directeur van het Curaçao Medical Centrum, Gilbert Martina, sprak gisteren over de financiële situatie van het ziekenhuis. En die is niet goed. Het CMC heeft een exploitatietekort van 72 miljoen gulden. Verder is er sprake van een groot negatief eigen vermogen en bedraagt de schuld aan crediteuren 60 miljoen. Volgens Martina houdt de overheid zich niet aan de budgetafspraken met het CMC. En wat hem vooral dwars zit, is dat de overheid zich niet heeft gehouden aan de afspraken om het hele zorgsysteem op het eiland te herstructureren. Dat was met de ingebruikneming van het nieuwe ziekenhuis wel de bedoeling. Het CMC is zo'n 1,5 jaar geleden geopend. Tijdens de persconferentie ging Martina ook in op de crisissituatie rond COVID-19. Het ziekenhuis heeft het zwaar te voortduren gehad en op een gegeven moment waren zelfs bijna de helft van het totaal aantal bedden in het CMC bezet door mensen die COVID hadden. Maar we hebben het gered, aldus Martina. Hij bedankt het personeel voor het harde werken en ook de steun die vanuit het Koninkrijk is gekregen. Volgens hem was het een bijzondere ervaring, maar heeft het CMC het er goed afgebracht. Agua y corriente é essencial para nos vida diário. E pensei em Aqualectra, ta honrar de por servir e de contribuir no bem-estar duradouro de nossa comunidade. Nós que chamamos danke para cumprir carga sempre conosco. E que outra maneira para mostrar nossa gratitude, oferecendo uma compensação. Se a botar corção, nota importância, botar ela flow. A botar corção, botar me tem lugar especial. Vou conseguir registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo of llama 0800 0135. Muito nos te contribui na melhor corção. Eduard Braam heeft zijn kandidatuur voor het ministerschap ingetrokken. En dat betekent dat hij geen minister voor Justitie voor MFK wordt. Dat werd gisteren bekend. Braam had het al eerder aan beoogd minister-president Pik Pisas doorgegeven en ook aan de formateur. De reden voor het besluit is het vonnis uit 2000 waarmee Braam werd veroordeeld voor ontucht met een minderjarige. Hij kreeg hier geen straf voor opgelegd, maar volgens hem heeft dit vonnis ertoe geleid dat er nu weer sprake is van onrust, terwijl het juist de bedoeling is van de MFK om rust in de tent te brengen. Ramon Chong, de beoogde minister van Economische Ontwikkeling, gaf gisteren een persconferentie. Chong toonde zich strijdbaar. Ook hij is veroordeeld zo'n 20 jaar geleden en volgens hem is dat wellicht een reden dat hij geen minister kan worden. Maar Chong is het niet eens met die regel en is het niet eens met de wijze waarop de screeningswet tot stand is gekomen. Als het zin heeft zal ik me hier verder tegen gaan verzetten, aldus Chong. Het is een principiële kwestie en ik wil dat het uit de wereld wordt geholpen. Chong zegt alles eraan te willen doen om minister van Economische Ontwikkeling van Curaçao te worden om het land vooruit te helpen. Good morning. Start your day the right way. The Greenhouse Restaurant is now serving breakfast. Come and enjoy the refreshing and relaxing morning from our famous terrace. Serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Try our new breakfast menu at the Greenhouse every morning from 7 to 11. Visit the Greenhouse Restaurant to give you the best service you deserve. De Curaçaose Consumentenvereniging is kritisch op het bedrijf Flow. Er zijn veel klachten over de service en over de kwaliteit van Flow, zegt de organisatie. Daarbij komt dat deze week verschillende mensen zijn afgesloten, terwijl ze volgens eigen zeggen wel betaald hebben. De Consumentenvereniging wil dat Flow serieuzer omgaat met de klachten van de vele klanten. Een nogal bizar ongeluk gisteren bij Traiceru, waarbij een auto over de kop sloeg in een nogal smalle straat.
De politie onderzoekt hoe het komt dat de auto over de kop is geslagen. De wagen kwam klem te zitten tussen een muur en een tuin. Niemand raakte gewond, maar er is wel veel schade aan de auto. Curaçaoenaar Philip Elhagen heeft zich gekwalificeerd voor de Olympische Spelen in Tokio. Die worden gehouden van 23 juli tot 8 augustus. Elhagen doet mee in de schietsport. In 2016 kwam hij uit voor Aruba, daarvoor kwam hij uit voor de Nederlandse Antillen. Sinds 2017 ben ik bezig om me te kwalificeren voor de Olympische Spelen in Tokio, aldus Elhagen. Hij kijkt uit naar zijn deelname en heeft veel vertrouwen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.